Erbil, een stad in Irak. De oorlog met IS liep het 4 voort, maar is het net. Het front leidt zo'n 80 kilometer boeten de stad. Het Fries bataljon, het 44e panzerinfanteriebataljon Johan Willem Frieso, is in Erbil. Net om te vjochtjen, maar om de mannen hierop te leiden. De Nederlandse militairen maken net herkenbaar in beeld in verband met de veiligers. Nou, wij zijn hier echt specifiek om de Koerdische eenheden te trainen. En dan praat hoe een stukje training in gewondenzorg, hoe ze met opereren in verstedelijk gebied. We toch shitten met hun. En we leren ze soms nog voertuigdrills als ze voertuigen tot hun beschikking hebben. Ik denk en ik weet bijna wel zeker dat wij verschil maken. Ik al is soms hoe de lietse ding, maar ik denk dat wij zeker verschil maken. In het gewondenzorg bijvoorbeeld, leren ze bijvoorbeeld om snel een verband te lezen. En als ze dat niet echt doen, dan scheelt dat weer de meeste levens. De mannen van het Fries bataljon binnen 4 maanden lang van hoes. Ik nou, bij de kriesdagen. En dat is net altijd lekker makkelijk. Nou, absoluut mis ik thuis in deze tijd. Vrouwen en kinderen. Het is toch bijzonder voor de jongsten is het de eerste keer. Kerst. Dus dat brengt wel wat emoties met zich mee. Maar daar komen we wel weer uit en volgend jaar doen we het met z'n allen. Het is een lange zit, maar we hebben het hier prima naar ons zin met z'n allen.